guys, welkom terug bij een nieuwe vlog. Het is een tijdje geleden, ik ben een beetje verdwenen van YouTube. Sinds dat ik hier ben is het een beetje lastig om in de routine te blijven met stage en een nieuwe plek met mijn cellfoon. En gewoon, er komt best wel veel bij kijken, dus ik viel er even uit. Maar ik heb heel erg veel zin in deze video, ik wil jullie namelijk de hele week gewoon meenemen in mijn dagelijks leven. 'S Ochtends overdag heb ik gewoon stage, maar gewoon de rest van de dagen wil ik jullie gewoon laten zien wat ik doe hier. Want ik probeer elke dag wel het beste hier eruit te halen en leuke dingen te doen. Ik heb net een koffietje gehaald. Het is trouwens heerlijk weer buiten. We hebben net even geluncht hier thuis. En we gaan zo meteen even naar de stad toe. Want Annabel is op zoek naar hardloopschoenen. En ik ben ook op zoek naar nieuwe schoenen. Dus het is een beetje shoppen. Maar de rest van de week staan hele leuke dingen op de planning. En eind van deze week komt mijn moeder ook op bezoek. Wat heel erg leuk is. Ik heb mijn moeder al 1,5 maand... niet gezien. Heel veel naar uit te kijken. Heel veel om jullie mee te nemen. En dan kunnen jullie ook een kijkje hebben in mijn dagelijks leven. Want dat vind ik ook gewoon leuk om vast te leggen. En dan terug te kijken als ik weer in Nederland ben. Dus vandaar deze vlog. En ik heb er heel veel zin in. En ik neem jullie lekker mee. Dus let's go! Annabel is geslaagd met hardloopschoenen en een springtouw ook nog. Ik heb de schoenen die ik wilde niet kunnen vinden. En we waren ook nog op zoek naar workoutmatjes, maar ook dat hebben we niet kunnen vinden. Dus dat was niet zo geslaagd. Ja, ze waren er wel, maar gewoon lelijke kleuren. Maar het is bijna etenstijd, dus we wachten nu op de metro en dan gaan we weer naar huis. Ja, Annabel gaat lekker gevulde Ja, prima. Annabel heeft bedacht om gevulde paprika's te maken. Volgende shot zijn de gevulde paprika's. Dinner is served. Yummy. Het is 9:30 en Annabel is buiten nu aan het hardlopen. Queen. Ik vind het helemaal leuk voor haar, maar hardlopen is niks voor mij. Ik ben lekker hier in bed en ik ga zo meteen gewoon lekker YouTube kijken. Al mijn favoriete YouTubers die uploaden op zondag. Dus dan vind ik het maandag echt de YouTube dag om gewoon even daar allemaal van bij te kijken. Dat vind ik echt zo chill om de week mee te beginnen. Maar ik ga nu even mijn make-up eraf halen en mijn gezicht wassen en al die dingen. En dan denk ik dat als Annabel terug is, dat we lekker samen onze boeken gaan lezen. Dus dat is wel heel fijn in onze night routine. Maar goed, ik ga nu nog even mijn gezicht wassen en dan lekker chillen. Het is vandaag woensdag. Gisteren heb ik niet gevlogd, want het heeft hier de hele dag geregend. Dus het was gewoon een chillen dag in het appartement. Vandaag is het dus woensdag. Wij zijn ons aan het klaarmaken, want we hebben een Kava en Paint Night met een groep Nederlands en mijnen. Dus dat is super leuk. Ik ben heel erg benieuwd. Ik moet nog wel even nadenken over wat ik precies wil gaan maken. Maar ik zit te denken aan zo'n kers met dan discoballen als kershondjes. Maar ik moet even wat eerst voor kijken eigenlijk zo meteen in de metro. Ja, we gaan het allemaal meemaken. Laat even zien, want Annabel is al heel creatief geweest vandaag. Hey, dat was gisteren. Wat heb je gedaan? Waar stage loopt, dat is een kunstschool. En ik werd een beetje ik snap niet hoe jij dit kan, joh. Maar goed, ik loop de stage op een kunstschool en ik heb meegedaan aan een lesje met screen painting. Waarom kijk je ja, dat vind ik gewoon leuk. Screenpainting. Ja, het is echt niet helemaal goed gegaan. Maar het was wel leuk, dus we hadden een soort testje gemaakt. Toen had ik een strikje gemaakt en dat past natuurlijk wel goed bij Vera. Toen heb ik een toteback, zeg maar, gescreenprint op een toteback. En ja, het is niet echt helemaal perfect, want je ziet zeg maar gewoon vlekken en gedoe, maar... Nee, ik vind dat juist leuk. Dat maakt het uniek. Van, ik heb hem niet in een winkel gekocht, ik heb dit zelf gemaakt. Dat was mijn deel van de vlog. Ja, nu ben ik ongemakkelijk. Ik ga hem leren. Het evenement was echt zo leuk georganiseerd. Heel cute, helemaal in mijn stijl. En ik ben uiteindelijk voor een kers gegaan met een strik. En ik ben heel erg tevreden. Ik had het niet van mezelf verwacht. Er waren ook heel veel lekkere hapjes. En we kregen heel erg veel kava. En de meiden waren ook heel erg gezellig. Dus het was echt een topavond. Het leek me ook wel even leuk om aan jullie te laten zien waar ik stage loop. Ik loop stage in een soort café gemixt met een kinderdagverblijf en een speeltuin. Het is echt van alles. Maar ik mag er lekker alles bestellen wat ik wil. En ik doe daar eigenlijk de marketing. Dus ik ben in Canva van alles aan het maken voor Instagram en stories. En ik vind het echt heel erg leuk om te doen. Er zijn hele lieve hondjes. En ik heb er echt heel erg naar mijn zin. Dus ik kan zeker wel een keer wat meer laten zien van mijn stage als jullie dat leuk vinden. Ik ben onderweg naar huis van stage. En ik wil gelukkig een paraplu meenemen die daar nog lag. Want het regent zo hard. Het is echt al de hele week super raar weer. En als het hier regent, dan regent het ook echt weer.
heel erg hard. Maar nu ook schijnt de zon weer. Dat is zo raar. Het is echt zo'n stortbui voor een aantal minuten en dan schijnt de zon. Maar ja, vanavond hebben wij dus best wel leuke plannen. Hè? Ik heb namelijk weer een date gepland. Annabel en ik organiseren dus om de week een date voor elkaar. Deze week is het mijn beurt. We gaan wine tasting op een rooftop. Dus als het dan echt heel hard regent, is dat echt heel stom. Dus ik hoop dat het gewoon droog blijft. Want elke weerapp zegt ook wat anders. Dat het gewoon droog is, terwijl het buiten echt stort regent. Ik ga in ieder geval nu lekker naar huis. Lekker lunchen met Annabel. En dan gaan we lekker chillen. We hebben dus vanavond leuke plannen. Ik heb er zoveel zin in. Het zag er heel leuk uit. Dus ik ben super benieuwd. We zijn onderweg naar de wine tasting. En Annabel ziet er cute uit. Zin in! We hebben heerlijk in het zonnetje op het rooftop terras gezeten. The restaurant you will see it at the present. So you might for 25 years, one for 45 years. Niet lekker? Beetje apart. En we hebben 7 verschillende wijnen geproefd. En ze waren stuk voor stuk echt heel erg lekker. En het was heel erg interessant om er ook het een en ander over te leren. Ik ben er ook nog. Oké, ja, dat was genoeg. En de mensen, die waren ook echt top. We zijn met die mensen daarna nog helemaal naar een bar gegaan. Het is 12 uur 's nachts en we gaan onderweg naar huis. Het was echt zo leuk. Het was zo leuk. Het was zo'n leuke groep en we gingen daar nog. Ik ben ervan overtuigd dat we deze mensen echt nog gaan zien. Ja, er waren 2 Deense meiden uit Denemarken. Echt zo lief. En ze waren, ik was zo van, jongens, ik wil naar Kopenhagen. Waar gaan jullie dan gewoon meeten? En ze waren zo van, ja, stuur dan een berichtje. We wonen maar 2 uur vandaan en dan komen jullie meeten. En ze waren echt heel erg chill. Sowieso echt een topgroep. Echt heel erg leuk. Allemaal mensen van onze leeftijd. Ja, en uit Florida en uit weet ik veel waar. Ja, heel gezellig. En we gingen daarna nog helemaal naar een bar. Maar we gaan nu lekker naar huis. Het is 12 uur 's nachts geweest alweer. En we moeten morgen naar stage. Morgen om mijn moeder. Maar nu snel naar bed. Want anders snel naar bed. Dan denk ik morgen sowieso helemaal dood. Helemaal ja. Brak. Want we hebben 7 wijn gehad. En toen nog een Red Bull. Nou ja. Het is wel goed zo. See you tomorrow. Good night. Doei guys. Ik ben onderweg naar stage. Het is vandaag vrijdag. Eindelijk. Ik kijk er elke week naar uit. Ik heb vannacht niet heel veel slaap gehad. We hebben ook om 1 uur 's nachts toen we thuis waren ineens dumplings gegeten. Dat was wel echt heel erg lekker. Want we hadden ze niet avond gegeten voordat we gingen al eindeten. Is echt heel dom. Dus het was een kort nachtje. Ik kijk in ieder geval nu al uit naar mijn matcha zo meteen. Do you wanna run? What's going on? Ze is zo schattig. Do you want a little treat? We can do that. Are you okay, Mookie? Het is de hond van mijn stagebegeleider. En ik heb haar net even opgehaald uit het park. We gaan nu weer terug. Het is vandaag weekend en wij hebben het appartement helemaal schoongemaakt. Want mijn moeder die komt zo even langs om te kijken waar wij wonen. En daar staan onze leuke lijstjes. Maar het voelt weer helemaal schoon. De was is gedaan. Hangt ook allemaal buiten. En hier ook een volle lading. We hebben de Sunday Reset op een zaterdag gedaan. Nu nog de grond dweilen. En dan zijn we ready voor de dag. We hebben net lekker koffie gehaald en een croissantje. It's a good day already. We zijn aan het wachten op de metro. En dan gaan we naar Sagrada. Daar is hij. Het is bijna 8 uur. We hebben ons weer klaargemaakt om uit eten te gaan naar een Italiaans restaurant. Dus we hebben er zin in. Een hele goede morgen, guys. Het is vandaag zondag. Ik heb net lekker gedoucht en ik had wel een lekker langzame ochtend. Dat heel erg fijn was. En ik ga me nu klaarmaken. Want wij gaan vanmiddag met z'n 4'tjes naar Park Güell. Annabel en ik waren al de hele tijd sinds wij hier zijn. Van ja, we moeten daar echt nog een keer heen. Het is echt zo'n plek dat je denkt van ja, als je in Barcelona woont en je bent daar niet geweest, is dat wel een beetje gek. Want het is super toeristisch. Dus dit valt natuurlijk niet te missen voordat we naar huis gaan. Vandaag gaan we gezellig samen met mijn moeder en haar vriendin. Dus daar hebben we heel veel zin in. Maar daar ben ik me nu even voor aan het klaarmaken. Het is best wel lekker weer vandaag. Het was de hele week dus al best wel regenachtig, zoals ik deze week had gezegd. Maar dit weekend is een beetje opgeklaard. Dus dat is echt heel erg fijn. Gisteravond zijn we echt heerlijk uit eten geweest bij een heel erg leuk plekje. En dat was echt hartstikke gezellig. Maar ik ga me nu even verder klaarmaken en aankleden. En dan gaan we lekker naar Park Güell. Mama is even zelf aan het maken. Een boomer selfie maken. Met timer. We zijn hier in het Park Güell. We zijn op zoek naar Gaudi en die vinden we niet. Dit is natuurlijk wel wat we zochten.
zo'n bankje. We zijn net het park uit en we hebben nu een lekker ijsje gehaald. Wat is dit einde, jongens? Sorry, ik heb gewoon natuurlijk weer geen auto opgenomen. Ik ben wel deze video weer aan het editen. Ik ben alweer bezig met een nieuwe weekvlog. Jongens, ik ben helemaal weer op de YouTube grind. Dus vergeet niet te abonneren als je meer op de hoogte wil zijn. Want ik ben nog een lange tijd hier in Barcelona. En ik vind het heel erg leuk om mijn leven hier vast te leggen voor jullie. Dus abonneer. Bedankt voor het kijken. Ik waardeer jou meer dan je denkt. Ik vind het zo lief dat je nog steeds kijkt. Want ik ben echt lang verdwenen. Bijna een maand. We're not gonna talk about that. I love you, I adore you. Ik waardeer het oprecht zo erg dat jullie hier zijn. Woorden kunnen het niet beschrijven, dankjewel. En ik zie jou volgende week weer. Mwah. Bedankt. Bye.